Dit is Lesgeld. Top. Hey Dirk, we zijn aangekomen bij de lightning round. De lightning round zijn of vragen of ja of nee vragen. Niet nadenken, snel antwoorden. Ja. Are you ready? Word je liever vergeten of vereeuwigd? Vergeet. Wetenschap of religie? Wetenschap. Cijfers of geluiden? Cijfers. Denken of doen? Doen. Muziek of seks? Seks. Geloof je in reïncarnatie? Ja. Monogamie of polygamie? Monogamie. Ben je liever overschat of onderbetaald? Overschat. Vraag je liever toestemming of vergeving? Toestemming. Wat is het tegenovergestelde van vuur? Water. Dat was het. Thank you. Dankjewel. You know what? We live and we learn, baby.